Yo. What up, King? Gwenda, Nant. Good evening. Ja, mensen. Ik zie de goedjes van ik zo praat, ne? De elementen die mensen kwaad doen. Dit brengt verschil in de leven van die mensen. Zeg, het paar goedjes gezien van ik zo praat. Mensen komen recht, maar mensen doen dit op een manier waar dit moet gedaan wordt. Zo, weer de laatste iets wat ik moet complain, man. Owens, ons is autisme. Nou, aan de dag, beleef ik met een Mickey, mijn pa die zegt, ik ga dit toe, ga ik naar papa shop toe. Ik denk die call gehad. Zo, mijn papa was biggie, hij was ziek, maar mag het of iets gehad. Zo, hij was hier bij de shopping. Toen ga ik zo bij een ene yo! En ik zei dat, die puta is strong. Die puta is sop not strong. Maar de man is een papa. Toen check ik, die puta is strong. Ik ga bij een ene ga ik bij die ene zijn handen. Check die wat, die wordt me gekat. Die kan geen begin. Toen kat hij me. Nou, wat de klaar is zo kom, man. Ik krijg nou de straks reek, man. Wat de hek zo, man. Wat de hek zo, man. Wat de iets tegen snacks, man. Is zo, man. Nou, die puta, ik kom nou, oei, met de tram. Nou, als je tram, deze machine, dan moet je moest die vinger misschien, even zo, dan leidt die vinger moest die op die man, dan tram hem of zo. Dat hij niet die lijn kan damage. Yes! Ik heb het allemaal opgegooid, joh. Nou, ik ken die man, iemand geen vinger gehad of was die man zijn vingers in zijn bols of in zijn ballas heel daar. Of ik ken niet wat het gebeurt. Ik ken niet wat die man met zijn handen gemaakt heeft. Jezus, die man zijn handen, jong. Toen zeg ik, hé, meneer, mijn kop is man op begin pijn. Toen zeg ik, zeg, puta, je hebt mij zo gekant, is hij taika, vat je taika. Ik ga aan de kant toe. Toen ga ik bij die andere man. Och. Die was nog wat tweede baba was gekomen. Owens, ik praat kak op een kant en ik praat iets wat kan voor jullie helpen op een kant. Wat zal die shandika? Of koop maar bij een menselijke. Soms chicken is weg van jezelf en je is bij die workshop bij je papa. Zo je zal moet je altijd dan pas goed samenvatten of iets. Je eet moet hier en daar best wel goed kies. Zo koop maar liever mouthwash en misschien zo peppermint sweets, jong. Ja, die puta kent je, hoe maakt die puta? Die puta, je begint nou katsma hier van de kant af. Die andere puta moest dat die pad gedaan. Zo, ik moest nou wat feit. Ik vat de skate moest nou hele kop. Die puta, je vat zo. Dan plaats je maar die machine. Oef. Yes. Dan plaats die puta nog voor mij hier. Ik kan nog plaatsen mijn kop. Je moet net die machine plaatsen, maar aan de andere kant toe. Maar plasma is op mijn kop, dan komt maar de hele klanken van die maar zo. Pa! Hey! Check die aarde waar die zo leeg. Tegen goed, het is maar al twee kanten, maar boem, zo hoog gezet. Mijn oren heeft toegegaan, ik kan fokol gehoord, ik kan fokol gerekend. Hey, mijn kop heeft onmiddellijk begin pijn. Check ik, je moest de paplas pijn nemen. Die wat je ogen niet opstaan, maar je kan niet. Yes, check ik, wat de fokol toorgheid is die, man. Toen sta ik op, toen ga ik maar bij de joint. Toen moet ik maar de machine gaan vatten, waar ik moet elke tijd namak. Hier zeg ik, ik heb gebaseerd de kop van mijn machine. Oh, nee maar, hoe eens maar. Hoe moet je kijken, hoe eens maar, alsjeblieft, hoe eens maar. Kijk, je is voor eeuwig dier. Als dan je met je katlijns en alles, je is voor eeuwig dier. Maar, daar is hij. Ons zien niet change si vra. Wanneer gaan die geld doen? Dat is zo aan een borrel de chanegi wat je een klik koopt. Je koopt de chanegi, dan zet je mix de chanegi met water, dan zet je die plates van de machine net op en dan die soft die goed, dan raakt die machine aan schoon. Nou die puta je vat maar de volgende denk ik van paraffin of spirits. De machine wordt maar zo gemaakt, dat wordt aangezet. Paraffin. Dan komt die man met die paraffin. Als die man veel klas keer, als hij zo maakt. Dat is net paraffin, bro. Als je niet taxi en klim, dat is net paraffin. Nee, man, ouwens, man. Koop de nago kies van de man dat naar ik man betaal voor je, man. Moet niet zo op je zien, man. Hey, je kan kwaad raak zo op, man. Oh, nee, man. Kijk,
ouens, hulle moet nie met hulle speel baie met geld, hulle man. Moenie met man se sak speel nie, man. Maak hulle se kak reg.